En dus het Fries is toch wel als cultuurtaal, het met Sannas is, in opmars altijd nog. Dus dat is het zeggen. Als cultuurtaal is het Fries in opmars. Ik ben net zo direct pessimistisch over het voortbestaan van het Fries. En de ondergangsprofetieën die er sint wel eens hoe jong worden, die vind ik te oervlakkig. Een taal veroordeelt wel en kan ik wel eens te volle verorien. Dat je er komen te volle vreemde elementen in, dat wel. Maar een taal gaat samen net erom. Een taal is taai, oze taai. En we moeten dus net te volle dadelijk de deertsklok leren over de Friese taal, die het zo verwut en zo. Dat had een klacht geweest die ik al 3 of 400 jaar lang klonken had over het Fries. Dat is ik net van deze tijd. Dus dan moeten we de eer ik net te volle naar hingen letten. En er zijn een paar dingen dat ik van zeg, ja, die zullen het Fries een stimulans aan om voor te bestaan. En dat is natuurlijk in de eerste plek het onderwijs. In de tweede plek de passen, vooral de dijblad passen. En en verder de tjerken bijgelijks. Dus overal dat het Fries dus in een meer officieel kader broekt wordt, wat meer kansrijk is, dat die taal meer prestige krijgt en ik weer meer voortbesteed. Want een taal is vooral natuurlijk, is ik nog wel horen dingen, maar een taal is vooral een sociaal verschijnsel. Hè? En als die taal dus, zat weer dat op het heden show en wij kunnen het vergelijken met 50 jaar geleden, dan is die taal als kadertaal, een taal van bepaalde sociale kaders, stikken en stikken vooruit gaan. Maar ja, als je de taal als zodanig beschouwt, dan zitten er ook wel in de taal zelfs oorbraakelementen dat ik niet in scoorde van dat moet vooral net wijzen. We moeten net die taal helemaal verhollandje of kattemalkje of een vergriemankje. Dat is natuurlijk wat er maar voor oppassen. En daar kan het onderwijs kunnen wat ontwaan, plus nog die andere dingen die ik neemde. Voorlopig zal het Fries in de grote vraag nog wel als een rane verschijnsel beschouwen worden. Nou, dat moet dan maar. Hadden wij het dan maar zo als wat dat essentieel is voor u. Dat is belangrijker.